Ergens in een saai land, waar iedereen het lachen was vergaan, was een begraafplaats gelegen. Daar was niemand, behalve dan een grafdelver in een grijze overall. Graven met de spade, dat was zijn werk. Elke maandag groef hij 3 graven, netjes naast elkaar, alsof het om broertjes ging. Hij maakte de aarde zo glad dat je er rustig op zou kunnen slapen. De familie moet troost vinden, zei hij daar trots over. Een mooi graf is een teken van respect, zo vond hij. En eerlijk is eerlijk. Hij voelde het als eervol als de graven schaduwloos in de zon lagen. Maar op een dag kwam er iets bijzonders binnen. Dit keer geen lijkenwagen, maar een vorkheftruck. Niet met 3 lijken, niet 4. Nee, er kwam een pallet binnen. Met daarop 1 gigantisch olifantdik lijk. Daar stond het, pontificaal. De grafdelver slikte. Hoe moest hij dat nu onder de grond krijgen? Nee, niet vandaag niet, mompelde hij. Dit is werk voor een andere maandag. En hij liet het lijk gewoon rotten als een dikke kwal op zaak, gewoon op een strand. Je raadt het al. Na een week begon het lijk te stinken. Na 2 weken leek het wel alsof iemand er een giertank met rotte eieren had gestort. Na 3 weken had zelfs de wind er genoeg van. Die ging ook nog liggen, tussen de graven. Alles uitgestorven, maar niet de stank. De stank was doordringend. Killing. De grafdelver hield zijn neus dicht. Pah! Ik kan me gewoon niet motiveren, dacht hij wanhopig. Hij schopte tegen zijn schop, die maar een zielige klonk gaf. Hij keek om zich heen, alleen maar graven, stilte en bananenplantjes met lange glanzende bladeren. En die enorme berg aan mens. Een oude grafsteen zuchtte. Laat toch zitten, bromde hij met een afbrokkelende stem. Alles is toch zinloos. En door het spreken van de steen zakte een stuk aarde in. De grafdelver dacht even, maar schudde zijn hoofd. Dat mag jij vinden, zei hij. Maar ik werk niet voor dood, maar voor de levenden. Zij verdienen troost. En dat vraagt om eer in mijn werk. Ook als het moeilijk wordt. Op een bananenblad vlakbij kronkelde een klein grijs wormpje. Als je iets meteen doet, piepte hij, heb je minder tijd om er tegenop te zien. De grafdelver glimlachte zuur. Makkelijk praten. Jij kruipt alleen maar rond in modder. Ik moet als het ware een olifant onder de grond krijgen. Het luchtte hem op om van zich af te praten, als was het maar tegen een grijs wormpje. De zin bleef in zijn hoofd hangen. Waar je tegenop ziet, wordt groter. Misschien had het wormpje daarin wel gelijk. Hij was er zo lang tegenop blijven zien dat hij meer moe leek van het nadenken erover dan van het feitelijke graven zelf. In de verte zag hij een hardloper. Nou ja, hardloper. Het leek meer een slakkeloper. Zijn benen bewogen traag, zijn gezicht rood als een tomaat. Het duurde echt even voordat hij eindelijk de grafdelver bereikte. Zeg meneer, riep de grafdelver, weet u iets om zin te krijgen in stom werk? De man zette zijn Walkman af, veegde zweet van zijn voorhoofd en hijgde. Ja, luister naar een podcast over motiverende gespreksvoering. Motiverende wat? Vroeg de grafdelver licht geamuseerd. Dat helpt je. Om positief te denken en dingen gedaan te krijgen, pufte de hardloper. Nou, wat stinkt het hier trouwens? Dit trek ik echt niet. Maar om kort te zijn, wat je moet doen, is dit. Je deelt het werk op in stukjes, beloont jezelf en je hoeft daarbij niet alles perfect te doen. Zeg bijvoorbeeld tegen jezelf, ik heb dit eerder gedaan, dus ik red het nu ook. De grafdelver was onder de indruk van het motiverende advies. Misschien moet ik dat soort technieken proberen. De hardloper zag wat geel en draalde ongemakkelijk. Je mag mijn Walkman wel even lenen, zei de hardloper. Hij was een psycholoog in opleiding, vandaar de behulpzaamheid. Maar hij had net geleerd dat hij grenzen moest aangeven. Hij wilde er geen minuut langer meer zijn, op deze meurende en misselijkmakende plek. Grenzen stellen, dacht hij, nu, vooral aan grafdelvers, hield hij zichzelf motiverend voor. Wacht. Zonder Walkman kom ik zelf niet eens thuis. Zonder mijn podcast over motiverende gespreksvoering krijg ik mijn ene been niet meer voor het andere. Ik ben als de dood voor sporten. De afleiding heb ik echt nodig. En voor de grafdelver iets kon zeggen, griste de hardloper de Walkman terug en waggelde hij alweer weg. In slow motion spoelde de grafdelver in zijn hoofd terug van wat hij net had gehoord. Werk in stukjes, herhaalde de grafdelver. Hij pakte daarop zijn spade en begon. Kratji, splok, blop. Het dikke, volvette lijk werd met zijn spade in delen gehakt. Een arm hier, een bil daar. Het stonk allemaal vreselijk, die scheidende delen, maar
Het voelde al met al wel alsof de klus wel lichter werd. Ja, maar niet te perfect moest worden. Het lijk hoeft in ieder geval nergens op te lijken. Ook besloot hij dat de toplaag van het graf niet glad hoefde te zijn. Het is al goed dat ik vandaag iets doe. Alles in één keer doen is nergens voor nodig, sprak hij zichzelf moed in. Hij merkte dat het hem minder frustreerde nu hij zichzelf ook geen tijdslimiet oplegde. Het hoefde niet vandaag af als ik er maar mee bezig bleef. Hij nam pauzes, zong liedjes en merkte dat het eigenlijk veel minder erg werd. Hij zong luidkeels. Hoe stinkend lijken ook lijken. Hoeveel levenden ook zeiken. Hoeveel zand ook moet zakken. Het is beter om helse klussen in stukken te hakken. In zijn hoofd kreeg het lied steeds meer vorm en zong hij flarden van liedjes aan elkaar. Ja, zuster, nee, zuster, onder de grond is het rustig. De tijd ging ongemerkt voort. Terwijl hij zo werkte, dacht hij aan eerdere maandagen. 3 graven, dat deed hij altijd al. Altijd netjes, altijd klaar. Hij had het toen ook gered. Dus waarom nu ook niet? Soms helpt het, bedacht hij, om te onthouden wat je al hebt kunnen doen. En zo te zien was hij eigenlijk al best opgeschoten. Toen hij bijna klaar was, hoorde hij wat gesmak, geplak en geslis. De maden die uit het lijk waren gekropen, keken hem nieuwsgierig aan. Ook keken ze naar de planten. Wat een imposante bananenplanten heb je. De grafdelver schouwde hen aan toen hij even op zijn spade rustte. Hé, bedankt ouwe, dat je ons wat extra tijd gaf, zei een dikke made met een zonnebril. Mijn zoon heeft in die tijd een madenorkest opgericht. Dankzij jou konden ze repeteren in alle rust. Een orkest? Vroeg de grafdelver vol verbazing. Jazeker, zei de made trots. En het aanvragen van subsidies was de hel, maar ze zijn door blijven vreten. Soms moet je door de viezigheid heen om iets moois te bereiken. Alles wordt nu bekostigd om te gaan toeren langs concertzalen in Italië. De grafdelvers lachten. En dus zelfs maden weten, dingen die zinloos of vervelend lijken, kunnen ze er toch de pad plaveien naar iets goeds als je je er maar doorheen vreet. Hij voelde dat het waar was. Het graven was niet leuk, maar ja, hij deed het toch. Voor zichzelf, voor anderen. Het is wel ergens goed voor. Toen de laatste schep zand neerplofde, voelde hij rust. Hij keek naar hoe het graf was afgedekt en dacht: het is niet perfect, maar het is gedaan. En daarmee geef ik ook respect aan de familie, want vroeg of laat staat er iemand bij het graf te kijken. Hij dacht aan zijn financier en vriend de koster, die zou vast trots zijn dat alles weer netjes lag. Misschien kreeg hij zelfs een loonsverhoging. Hij zal ook niet elke dag zin hebben om nieuwe lijken en hun familie toe te spreken. Het zal ieder goed doen dat de begraafplaats lijkloos en geurloos was. Vrede en rust, wie zal daar tegen zijn? De grafdelver haalde diep adem. Lekker, hoe de buitenlucht rook. De bananenbladeren wiegden zacht in de wind. Hij neuriede nog eens zijn nieuwe lied en werd daarbij overweldigd, omdat een concert van de maden hem bijviel. Wat is nou gebracht? Een lijk zonder zak. Olifanten groot, daar lusten de honden van geen brood. Hoe stinkend lijken ook lijken. Hoeveel levenden ook zeiken. Hoeveel zand ook moet zakken. Helse klussen moet je in stukken hakken. Breng dat lijk naar de hel. De hel is je dankbaar, daar zijn ze blij. Het concert van de maden, iedereen juicht erbij. De begraafplaats lag er rustig bij. De grafdelver keek er tevreden op neer. En hij voelde zich een god te rijk. Hoe stinkend lijken ook lijken. Hoeveel levenden ook zeiken. Hoeveel zand ook moet zakken. Helse klussen moet je in stukken hakken. Tjaka, tjaka. Kalm en rustig, rustig en kalm. Kijk de bananenplanten wuiven. Kijk de bananenplanten wuiven. Al deed je het maar voor